Welkom terug bij de wereld van Karsten. Vandaag heb ik de doos van de Lego Ghostbusters set Ecto 1. Nu ga ik de doos voor de eerste keer open doen. Dit zit in de doos. Een boek. Stickers. En 24 zakjes. Een zakje met banden, een voorruit en staafjes. De zakjes 1. Zakjes 2. De zakjes 3. De zakjes 4. De zakjes 5. Zakje 6. De zakjes 7. De zakjes 8. Zakjes 9. De zakjes 10. De zakjes 11. En de zakjes 12. Als ik deze set heb gebouwd, dan maak ik een nieuw filmpje over deze set. Doei!